Het verschil met juster en joet weer de gevoelstemperatuur, de minder harde wind en natuurlijk flink wat zinnen. En daar toch dat het al je wat rustiger weer, een hegere temperatuur, een noffelijker waartype. Wil hoe noffelijk waarsprutsen, dan moeten we echt wel nooit weekend. Dat ziet er prima uit. Maar eerst hebben we een jongen en vannacht. Dan hebben we door bewolking, opklarings en temperatuur om er bij de 2 graden heen op het Vesterloon. 4, misschien 4 graden op Duiloon en kans op voorstaande groen. Dat geldt natuurlijk vooral voor het Vesterloon. En de wind die komt vannacht uit het zuiden en het zuidwesten mooi zwak en daar bloeit het dichtbij. Dus rustig waar. Morgen zinnen. Nee, ik kan beter zeggen bewolking. Maar ik nog een beetje zinnen. Maar die bewolking had 4 waai de oerhoorn. En dus dezelfde temperaturen zoals het juurt. Albe en 13 graden. En de wind die zal morgen uit het noordwesten waai komen. En het noorden misschien later. En die zal zwak of matig wezen. Dan zetten we terug naar de nacht van donderdag op vrijdag. Hebben we toen voorstaande groen, temperatuur 1, 2 graden boven nul. En dan dat mooie waar richting het weekend. Vrijdag al zo'n 14 graden. En we hebben het vrijdag door flink wat zinnen. En we hebben het door een oost-noordoostenwind die zwak is. Op sneeuw en sneeuw gaan de temperaturen omheen richting 15, 16 graden gemiddeld. Maar zinnen en nog eens keer zinnen. We kunnen er heel dol op uit. En ik denk dat die temperatuur nog wel eens wat hoger uitvallen kan. En na het weekend gaan we op naar de 20 graden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.